Ik ben John Hondorp. Ik ben docent toetsen en Hammond-orgel aan het Artes Conservatorium Zwolle. Hammond is gewoon een bijzonder instrument. Vooral ook omdat je merkt dat de Hammond sound overal in zit. Alle muziek die we kennen, alle niet-klassieke muziek die we kennen, alle popmuziek, jazzmuziek, bluesmuziek, is altijd wel een track te vinden waar Hammond bij in zit. Iedere synthesizer heeft Hammond sounds, tientallen. Ik speel het al zo lang dat voor mij dat is thuiskomen, dat is warmte. En ik leg heel veel dingen ook uit aan de piano. Maar op het moment dat ik die Hammond zwingel en de startmotor start, dan is het thuiskomen. En is het, ja, maar dit is toch wel echt mijn schatje. Dit is waar het over gaat. Iedereen krijgt binnen de eerste 2 jaar een introductiecursus van hoe werkt Hammond ten opzichte van piano. Net zoals je ook sounddesign krijgt bij de collega's over synthesizers. En ja, vanaf je 3e jaar kun je kiezen van ik wil me daar wel meer in verdiepen, dat dat een zwaartepunt wordt, ja of nee. En zo wordt dat een soort van afstudeerprofiel. Ik ben vrij analytisch. Dat betekent dat ik ook probeer het improvisatorische gedeelte samen met studenten te analyseren of vooral ook te kunnen onderbouwen. Niet alleen maar, ik speel dit, dat moet je naspelen, dat is mooi. Maar ook waarom dan? En waarom ben ik ertoe gekomen om die keuze wel te kunnen maken en jij nog niet? En wat voor stappen zou je kunnen zetten om daar ook te komen? Als je met studenten in een cultureel veld aan het werk bent, ben je een mentor. Want ik denk dat de uitingen van muzikanten, van iedereen in het culturele veld, dus ook van het conservatorium, dat zijn hele persoonlijke uitingen. Dat hoop ik tenminste. Want die kant moet het wel op. Het moet persoonlijk worden wat jij te vertellen hebt. En dat betekent dat ik vind dat ik ook een verantwoordelijkheid heb om daar heel zorgvuldig mee om te gaan. Niet zacht en niet pamperen, maar wel zorgvuldig en met respect. Ja, ik vind eigenlijk vooral dat je je beste zelf moet worden. En de beste, dat kun je misschien een week zijn of een maand of een jaar. En dan is de volgende er die beter is dan jij. En dat is ook goed. En wat ik aan Zwolle fijn vind, is dat er ruimte is voor mensen die iets zoeken. Die komen om iets te leren, die vragen hebben. Die het misschien nog niet allemaal al perfect kunnen, maar die vragen beantwoord willen zien. Wij zoeken mensen die laten horen dat ze begrijpen dat je in een jazz- en popafdeling komt te studeren. Dus kom maar met repertoire waarvan jij vindt, dit is mijn kennis op dit moment over pop en jazz. Daar komt improvisatie bij kijken, communicatie, contact met je medespelers. En daar moeten we iets van merken tijdens je auditie, dat je dat in de basis gesnapt hebt en een startpunt gemaakt hebt om dat te studeren. Zodat wij zien, daar kunnen we in een cyclus van 4 jaar iets mee. Zodat we zien zitten dat je aan het eind daar bent waar je zou willen zijn om jezelf dan verder te redden daarin. Ja, de studenten die afstuderen, die ik ken, hebben in principe allemaal werk zat. Ik zie heel veel studenten terug op dit moment met eigen projecten. Ze hebben een andere manier naar muziek aan het kijken, naar tekst aan het kijken, aan het componeren, aan het produceren. In de nieuwe studio die we hier hebben sinds 2 jaar zijn ze bezig. Doen dat op een vlotte manier waar ik van denk van ja, jullie snappen dat allemaal. Ik moet er een cursus voor volgen om daarin aan de slag te gaan. En dat vind ik mateloos interessant, maar ik vind het vooral ook heel mooi om te zien dat die generatie die er nu aankomt, zoals iedere generatie, zijn eigen ding heeft. En zijn eigen taal en zijn eigen uitingsmiddelen. En dat is gewoon heel mooi om te zien.